kan niet. Ga eens terug. Je moet Luke wisselen. Dan moet je voor hem maar wel zien doen. Zo maar dat moet. Wie gaat afwassen? Wie gaat Maduro. En dan moet je tussen Suarez. Hun wacht het niet. Nee, maar die is geblesseerd. David moet je. Nee, voorlopig Wie gaat afwassen? Oh, Milan. Wie gaat afwassen? Mam, even stil. Wie gaat afwassen? Dat zijn belangrijke dingen aan het doen. Kan niet meer. Nou, jammer dan, maar staan dan. Ja. Dat gewoon even, dat gaan we staan. Nee, laat hem eruit voor wat ik doe. Dan zetten we gewoon daar naar de vereniging. Ja, dat gaat nou goed hoor. Ja, maar je moet Luke even wisselen voor Welson. Ja. Nee, ik bedoel David. Zo. Touw kappen.